De beide ziekenhuizen binnen al van 2008 uitwaande maar het ziekje naar een nieuwe regeerwerking. En binnen tegen inname met de toestemming van de NMA. Ze willen een medisch specialistisch netwerk opzetten om de zorg te verbeteren. Zo in de kwaliteit omheeg en de kosten omleeg. Zo zeggen de bestuurders van de beide ziekenhuizen. Je hebt het concreet waarschijnlijk, moet ik zeggen, over een aantal functies waarvoor de kwaliteitsnormen steeds scherper worden. En dan moet u denken aan dat er minimumeisen aan het volume van een moeilijke ingrepen worden gesteld om die te mogen doen. Ieder voor zich heeft een te laag volume. Samen, als je dat goed organiseert, hebben we voldoende volume. Zodat we voor de bevolking van Friesland die functies kunnen blijven doen. Hoeveel geld denkt u met deze fusie te kunnen besparen? Wij zijn uitgegaan van minimaal 2 miljoen euro. Maar wij denken dat we daar wel meer uit kunnen halen dan de 2 miljoen. En dat geld, dat gaat naar de zorg? Dat geld gaat naar de zorg en daar moeten wij ook een deel van onze kortingen mee betalen die op ons afkomen. Ja. Op 1 januari 2012 moet het concern een feit wezen. Dan zal er een nieuwe naam komen.